Kaapman spelen met erin. Ja. Maar verzakt toch niet. Hij vertel je maar rustig voor zijn wereld af. Hij zei wordt 60 en die tannie vat hem voor die naweek een beetje in de stad toe. Hier kijk links. Kijk met die skunkbord. Kijk joh. Hij zei nog van die tannie een beetje stad toe. Na zijn jury en vrijdag aan leggen we die kinders gebraaien, oorgeslaap. Zaterdagmorgen toe. Hij nog denk ik aan golf spelen voor zijn verjaardag. Toen zei hij papa klim ons gaat een brandje eten niet door. Hij zei nou weet je niet waar want hij rijdt niet die plekken die anti-rijdt. Hij zei tot zijn verbazing vat ze om verbrand daar bij die stormspoel afdraaien. Ze die dansacademie van die Noorden beter bekende Stevers. Ga die aan die om zoen toe. Hij zei zou ik zien hem weer achter toe laten instappen. Toen zo instappen zei die mannetje met die kaartjes knip. Mijn vader om Jaapie om gaan het. Die tannie zei wat voor nonsens is het die? Hoe ken die mannetje jou? Hij zei nee pa, maar zijn pa het Verrustenburg samen met mij daar jaren nog rugby gespeeld. Yes, zei die om, Nou is hij al benauwd, die gaat hem nog ontdoen. Ik kom bij die bar, is die barman dubbel brandy voor mij en een single G&T voor die anti. Barman kijkt zo, hij zo Jaapie, happy birthday, die tannie zei strijk 2 jou etter. Hoe kom weer die klank deze jaar? Nee, zeg maar, ons het al een beetje samen golf gespeeld. Yes, zei die om, ga zit daar. Achter in die donker. En zo bij je tafeltje zitten bestellen een beetje kaas en een beetje wijn. En dan komt zo'n lang blondine met 2 zulke breinskoertjes. En ze pakt die kaas zo uit en ze gooit volle wijn en ze maakt het toppetje zo los. En ze klimt zo oor om zijn beentje en ze zoen om je oortje. Ze zei om Jaapie die cellen als dinsdag. Die tannie zei vat die wijn ons gaat nou terug plaats toe en ze grijpt die oor en ze storm uit. En ze stopt een taxi en ze drukt die om in die taxi. Toen die antie zo in die taxi klimt, toen keek die taxi erin. Hij zei allemachtig om Jaapie, maar jij dan vanmiddag jouw lelijke je niet gevat.